Kijken, dat doe je dus, laten we zeggen, ja, misschien zonder je hart. Maar als je het ziet, dan lijkt het wel, het wordt je geopenbaard. En dan zeg je van, oh, kijk toch eens eventjes, wat een geweldig landschap dat is. Dat had ik van de week niet gezien toen ik er langs fietste. Dit is Maurits Schoenmaker. 81 jaar geleden geboren in Zoutelande en tegenwoordig woonachtig in Terneuzen. En Maurits is aquarelkunstenaar. Hij maakt aquarellen over allerlei verschillende landschappen. En daar komt hij op. Door natuurlijk ontzettend goed uit je doppen te kijken. Iedere keer. En je gaat steeds beter kijken ook. Ja. Is Zeeuws-Vlaanderen een schildergenieke regio? Enorm, ja. Wel voor het bepaalde formaat, hè, dit formaat eigenlijk. Het landschap van Walcheren heb je om de 5 kilometer zo'n beetje een dorpje. Dus die uitgestrektheid heb je hier veel meer. Dit is het Hol van de Leeuw. Op school heb ik jarenlang toneel geschreven en met collega's en leerlingen dat uitgebeeld. Maar bij toneel ben je altijd afhankelijk van anderen. En toen dacht ik, daarna wil ik eens niks hebben, alleen voor mezelf. Toen ben ik gaan tekenen. Ik weet nog een glazen asbak. En ja, dat fascineerde zo ontzettend, dus daar ben ik mee doorgegaan. Dat is ook zo leuk dat je eerst soms 10 keer langs een landschap fietst en het niet ziet. Je kijkt wel, maar je ziet het niet. Je zou eigenlijk geregeld stil moeten staan. Dus ik heb een paar locaties dat ik zeg van, jongen, altijd voorbij gefietst en nooit geweten dat het zo mooi was. Onder andere bij de Poolse brug bij Saamslag. Dan moet je eigenlijk eventjes het riet wegdenken, want dat water, daar zie je nu op het ogenblik niks van. En dan moet je eigenlijk in gedachten houden dit kader. In de verte zie je die begroeiing, een stukje van die boerderij. En dan dat water, waar het riet dus nog niet was toen. En een stukje tarweveld. Ja, dat gaf een ontzettend mooi geheel. En dan wordt dit het wagenhuis ongeveer. Dan heb je hier die boom. Prima. Missie geslaagd voorlopig. Aquarel is met waterverf. En dat is een hele vluchtige techniek. Het nadeel buiten schilderen is dat het met dit weer veel te snel verdampt, dat water. Dus dan ligt die kleur vast, er kun je niks meer aan veranderen. Het is een snelle techniek, je moet er snel bij zijn. Zolang het nat is kun je nog iets veranderen. Als ik dan schilder, dan heb ik muziek naar mijn zin, wat ook in mijn stemming past. En dat is fantastisch, dan zit je alleen. En als het dan een beetje naar je zin gaat, ja, dat is gewoon kicken. Geniet! Ik haal water en ik kom terug. Well, there's no need explaining. It doesn't really matter anyway. So you let the rain in, and being sorry's not enough to say. And though you'll never make it right, I'm glad you're here with me. Kijk. Dit is hoe het er destijds uitzag. Ja, heel anders hè. Hoe lang gaat hij hier nog mee door? Ja, toch niet meer kan denk ik. Ik sta er verbaasd van dat het steeds terugkomt, want ik schilder als het kan iedere week.